Amerikaanse propagandabeelden halverwege de jaren 80 gemaakt op vliegbasis Soesterberg. Het is het hoogtepunt van de Koude Oorlog. Het decor is de Zulu-hangar. Binnen 5 minuten konden 2 straaljagers opstijgen om vijandelijke vliegtuigen te onderscheppen. Protected by the most accurate air-to-air weapons. Ready to prove to any adversary that this is the era of the eagle. De Zulu-hangar staat er anno 2015 nog steeds en is in gebruik als opslag voor voertuigen van een speciale eenheid van het Nederlandse leger. Defensie wil alles van het gebouw weten en doet daarom uitgebreid onderzoek. Als dat onderzoek is uitgevoerd, zullen we op basis van haar advies een beslissing nemen om te slopen, dan wel het gebouw te gaan hergebruiken. Maar volgens historicus André Viersen is sloop dichterbij dan hergebruik. We spreken hem in het Nationaal Militair Museum, waar nog een originele Zulu F-15 hangt. Viersen vreest voor de toekomst van de hangar. Op defensie is de laatste jaren namelijk flink bezuinigd en renovatie is duur. Viersen vindt behoud van het gebouw enorm belangrijk. Ja, als je gaat zeggen van wat vinden we belangrijk van de Koude Oorlog, wat zijn de iconen? En je gaat de top 10 samenstellen van die iconen, dan hoort deze hangar er zeker bij en zal zeker ook hoog in die lijst staan. Viersen denkt dat met wat aanpassingen aan de binnenkant van de hangar het gebouw nog jaren mee kan en dus gespaard kan worden. De hangar is een wezen grote doos en het bijzondere aan deze doos is dan dat hij 2 verticaal kantelende schuifdeuren heeft, voor en achter. En dat is in wezen het meest belangrijke, het meest herkenbare aspect van die Zulu-hal. En als je die in stand houdt, dan is het heel mooi als je er iets nieuws mee kunt doen. Het besluit over de hangar neemt Defensie binnenkort. De deuren repareren zodat er weer echt goed voertuigen in kunnen staan, of slopen om er een nieuw gebouw neer te zetten. Of het goed afloopt is volgens hangarliefhebbers net zo spannend als de Koude Oorlog. En spannend is ook wat er nou precies in dat oude gebouw staat. Het is een groot mysterie. De hangar van dichtbij bekijken zit er dan ook niet in. Dat is uitgesloten in dit geval. De Zulu hangar is geplaatst binnen het hekwerk van Camp New Amsterdam. Is ook in gebruik door een gebruiker van Camp New Amsterdam. En zal alleen gebruikt worden voor defensiedoeleinden en kan niet openbaar worden gesteld voor derden. Nee, dus we moeten het doen met de oude beelden? Ja, inderdaad, en met deze beelden.